Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Muziekfestival De Ballade in Terneuzen dit hele weekend. Er worden 15.000 bezoekers verwacht. En op de eerste avond, de vrijdagavond, loopt het al vroeg lekker vol. Sfeer, muziek, elkaar zien, een reunie, vooral voor mensen in Zeeuws-Vlaanderen. Ciao, signorina, va bene? Tutto bene, grazie. Oké. Zeg, jij komt helemaal uit Italië om naar de Ballade te gaan? Ja, klopt. Ja, nou ja, speciaal voor de Ballade. De Ballade is wel leuk genoeg om te combineren met mijn trip naar huis. Zonnetje straalt in mijn gezicht, een briesje van achter. Nou, wat wil je nog meer? Een geweldig feestje gewoon. Wie heeft er zin in broederliefde? Het is natuurlijk een fantastische editie tot nu toe al. Het weer zit ongelooflijk mee. Je kijkt hier uit op het water, demonstraties van blusboten. Ja, het is allemaal geregeld. Ja, en exact dat wat je zegt, zeggen alle artiesten en alle mensen die bij ons komen, die zeggen dat. Wat een unieke locatie, wat een unieke reunie die jullie organiseren voor de zoveelste keer. Dit mag niet stoppen en dit blijven we doen. Morgen is de laatste dag van de Ballade. Om 7 uur 's avonds is het dan gedaan. Hoeveel van de bekende Nederlanders denken jullie dat zijn foto's of video's bewerkt voordat ze online zet? Wat begon als een schoolopdracht op de HZ leidde tot een kinderboek. Voor het vak Impact Studio maakten Job, Matthijs en hun mede-HZ-studenten een boek over hoe om te gaan met social media. Als wij op social media kijken, is het voor ons al enorm moeilijk om te zien: is deze foto bewerkt, is deze foto echt? Maar voor kinderen is dat nog veel moeilijker. De hoofdpersoon in het boek raakt onzeker door wat ze online ziet. Volgens de studenten schuilt daar ook in de echte wereld een risico, omdat je op social media vaak alleen de mooie kanten van andermans leven te zien krijgt. Wij kunnen dat nog filteren, maar kinderen hebben dat niet. En daarin willen we hun eigenlijk een beetje informeren. De kinderen van de Don Bosco school in Serenhoek herkennen de wereld die in het boek wordt beschreven. Zelf zeggen ze niet snel onzeker te worden, maar ze erkennen dat echt en nep soms moeilijk van elkaar te onderscheiden zijn. Ja, nu wel steeds meer met dat AI-filmpjes en zo, want het wordt steeds weer beter. Op social media zijn ook best wel dingen nep. Het lijkt wel op social media altijd of die andere leven perfect is. De boodschap van het boek filteren ze er in ieder geval moeiteloos uit. Dat je niet altijd naar iemand anders op social media moet kijken, maar ook gewoon naar hoe je bent. Ja, gewoon jezelf zijn. Zweefvliegen is fun en vrijheid voor mij. In het begin een hele rollercoaster en dan in de lucht gewoon stilte, rust en vrijheid. Zweefvliegen is zeer rustgevend. Vooral de vrijheid van de lucht, daar kun je echt van genieten. En om anderen dat te laten ervaren hield de Zweefvliegclub van Axel vandaag een open dag ter ere van hun 60-jarig bestaan. En dat is toch bijzonder, voor het eerst in een zweefvliegtuig. Ja, dat was een hartstikke mooie ervaring. Ik heb wel eens gevlogen, en ook wel in kleine motorvliegtuigjes, maar eigenlijk nog nooit in zo'n zweefvliegtuig waar met een enorme snelheid naar boven getrokken wordt. Dat is echt heel leuk om te doen. De club begon ooit in Hulst, maar streek meer dan 50 jaar geleden neer in Axel. We hebben in deze club rond de 90 leden. 70 daarvan zijn hier om ons te helpen deze dag voor de omgeving mooi te maken en te presenteren. In deze club er is niemand die ergens geld voor krijgt. Vrijwilligers, zowel van degene die de techniek verzorgen als degene die de instructie doen. Het vliegen zelf, we noemen dat een vliegbedrijf. Dus er is iemand die regelt wie er aan de beurt is, iemand die de vliegtuigen opliert, iemand die mag vliegen. Je doet alles met elkaar. Het is zeilen door de lucht. Dit is de start van het openwaterzwemseizoen in Zeeland. En die is in Sluis in de Damse Vaart. Het deelnemersaantal op de 2000 meter vrije slag is enigszins beperkt. 11 mannen en 18 vrouwen. En dit is de koploper bij de mannen, Sverre van der Zwaan uit Alphen aan de Rijn. Pas 16 jaar is hij. En in een achtervolgend groepje zitten Niek en Sam de Ridder. Dat zijn achterneven van elkaar en ze komen allebei uit Zeeland.
Hier is die Van der Zwaan. Rond als eerste de boei, halverwege. In het centrum van Sluis. En hij gaat onbedreigd op de winst af. Pakt minuten voorsprong. En hij ligt op schema voor wat hij wil bereiken deze zomer. Ik wil dit jaar voor het eerst de 10 gaan zwemmen op het NK. Dus ja, het is vooral veel trainen en goed opbouwen. Ja, en kilometers maken dat kan hier wel, want morgen heb je ook nog een 5. Ja, de 5 en de 2. Nou, dat is een goede oefening natuurlijk. Ik hoop dat het hetzelfde parcours is, dan kan je goed navigeren. En bij de vrouwen staat geen maat op deze Anne Noom. Zij zwemt voor het IJ uit Amsterdam en zij pakt een minuut voorsprong op de concurrentie. We hadden een mooie zaterdag vandaag met zeker vanochtend veel zon en zo gaandeweg de dag een paar wolkenvelden en enkele stapelwolken die aankwamen waaien. En bij dat alles stond ook een verkoelende westenwind met windkracht 5 aan de waterkant. Dus dat was goed voor de zeilers, maar vannacht en morgenochtend is er wat minder wind en de wind draait ook wat bij naar het noordwesten. En morgen is er dan windkracht 2 tot 3 en op het water vaak windkracht 4. Er is ook wat meer bewolking met 's ochtends, met name op Schouwen en Tolen, lokaal een drup regen of een klein buitje. De middag en avond zijn droog met zeker in Zeeuws-Vlaanderen en aan zee goede zonnige perioden. Maximumtemperatuur morgenmiddag van 21 tot 24 graden. Maandag en dinsdag komt er weer iets bij. Maxima dan van 23 tot 26 graden. Vanaf woensdag is er een aantal dagen vooral veel zon. En na woensdag gaat de temperatuur ook omhoog. En tot zover en ook graag tot zo bij Zeeland de Week, waarin we het nieuws van de afgelopen week nog even doornemen, mocht je dat hebben gemist. Dus graag tot zo.